De twee grote concurrenten in het veldrijden ontlopen elkaar in ieder geval vandaag in Hogerheide. Wout van Aert is er niet. Hij heeft nog te veel last van een knieblessure. Van der Poel is er wel. Maar de vraag is, hoe goed is de man in het rood-wit-blauw? Mathieu van der Poel, 2 weken op trainingstage geweest in Spanje, waar het mooi weer was. Van der Poel direct naar de leiding natuurlijk in de grote prijs Adrie van der Poel. Het begon hier allemaal ooit als afscheidscross van zijn vader. Van der Poel laat zich direct zien. Heel veel mannen van Telenet Fidea in zijn wiel. Een grote, sterke ploeg. En daar rijdt ook Lars van der Haar. Die meldt zich brutaal bij Mathieu van der Poel. Van der Haar sinds kort bij deze ploeg, sinds 1 januari. Sterker, Van der Poel kan Van der Haar niet volgen. Hé, wat is dat leuk. Lars van der Haar kent een ontzettend pechseizoen. En Van der Poel heeft allemaal ploeggenoten van Van der Haar in zijn wiel. Van der Haar 4 weken aan het begin van het seizoen niet kunnen trainen wegens hamstrings. Gevallen in Pontchâteau in oktober bij het EK. En toen een scheur in zijn dijbeenspier van 10 centimeter. En Van der Haar is weg. En waar is Van der Poel? Daar pas komt hij de bocht door. Helemaal teruggevallen tot plaats 15. En vooraan loopt de kleine Lars van der Haar naar de zege hier in Hogerheide. Vorige week in Italië werd hij 8e. Je ziet hem langzaam beter worden. Hij maakte zijn rentree met de kerst. Want zo'n zware blessure midden in een seizoen, normaal gesproken kom je er amper van terug. Maar hij doet het. Van der Poel laat het helemaal lopen. Lars van der Haar, ja, die bedankt zijn ploeg. Het is ploegleider Sven Nys die hem er doorheen heeft gesleept in de laatste moeilijke weken. Terug naar het topniveau. En Nys wordt beloond, want zijn mannen worden ook 2 en 3. Tom Meeuwsen en Corné van Kessel worden 2 en 3. Maar wat een zegen voor Lars van der Haar, die diep is gegaan. De laatste ronde zat ik wel zo duizelig op de fiets naar de kloten. Dat je denkt, opletten. Maar ondertussen was ik wel zo aan het genieten van het publiek. Het was zo speciaal. En ik heb gewoon teruggedacht aan hoeveel pech ik heb gekend dit seizoen. En dat ik dit nog mag doen, dat is wel heel speciaal. Dan komt Mathieu van der Poel binnen op de 24e plaats. Is het dan die zware trainingsstage of moeten we ons zorgen maken een week voor dat wereldkampioenschap in Luxemburg? De voorbije 2 jaar was ik hier altijd al heel goed. En nu merk ik echt dat die stage nog in de benen zit. En hopelijk krijg ik dan een supercompensatie waar ik voor getraind heb volgende week. Maar ik heb er wel vertrouwen in. We zijn benieuwd. Bij de vrouwen doen vrijwel alle toppers wel mee. Maar spanning in het klassement om de wereldbeker is er niet meer. Sophie de Boer verzekerde zich vorige week in Fiuggi al van de eindzege in de wereldbeker. Ook de vrouwen van start op dat verraderlijk glooiende stuk asfalt in Hogerheide. Met aan het commando natuurlijk Talita de Jong, de wereldkampioene in haar wiel. Sophie de Boer. Marianne Vos start nog steeds iets van achteren, want zoveel wedstrijden reed ze niet dit seizoen. De omloop snel. Net als bij de mannen. Niet zo modderig als in voorgaande edities. En dat is op het lijf van Talita de Jong bijvoorbeeld geschreven. Soms wel verraderlijk draaien en keren. En de wereldkampioene pakt een paar meter vroeg in de wedstrijd. En Marianne Vos schuift van achteren naar voren. Draaien, keren op en af. En opeens zien we daar een witte fiets. En het zal toch niet. En daar komt achter de boom vandaan de wereldkampioene. Talita de Jong in die afdaling hard gevallen op haar knie. Vooraan Marianne Vos. En ze laten geen gras overgroeien. Pakt direct een paar meter op de rest. En hier gaat het niet. De wereldkampioene probeert het, maar ze schudt het hoofd een week voor het WK. En daar staat haar trui op het spel. Vos moet van fiets wisselen. Stuur zat een beetje los en dat geeft de andere vrouwen kans om terug te komen. Sanne Kant, Lucinda Brandt en Talita de Jong, de wereldkampioen uit de wedstrijd. En dat belooft weinig goeds voor volgende week. Sanne Kant naar de leiding. Oh, en dan valt Eva Lechner, de Italiaanse. Vos moet er omheen, maar komt weer tot bij Sanne Kant. Ook Annemarie Worst daar. Lucinda Brandt, veel Nederlandse dames vooraan in deze wedstrijd. Als het niet in 1 keer kan, dan maar in 2 keer, denkt Marianne Vos natuurlijk. De nationaal kampioene, 7-voudig wereldkampioene. Met een venijnige demarrage en niemand heeft daar een antwoord op. 7 zegens. Ze won de afgelopen wereldbekerwedstrijden. Links Kant, rechts Lucinda Brandt. En daar, ze is nog een belofte met de vlechtjes, Annemarie Worst. Allemaal moeten ze buigen, zoals zo vaak voor haar. Lucinda Brandt is best of the rest en dat is verrassend. Maar Brandt, een goed wegwielrenster die steeds vaardiger wordt winter na winter, kan dit als geen ander. Vos is de huizenhoge favoriet voor wereldtitel nummer 8 volgende week in Luxemburg. Dat kan bijna niet anders. Wat een vorm heeft zij. Tweede wordt
Zeer knap gereden, Lucinda Brand. En derde, ze is nog belofte. Annemarie Worst, een sensatie. 21 jaar. Zij gaat voor de wereldtitel bij de beloftes volgende week. Maar Vos is klaar voor wereldtitel nummer 8. Ik ben blij dat ik dit niveau nu te pakken heb. En uiteraard had ik dat gehoopt. En ja, eigenlijk ging ik al wel met een goed gevoel het seizoen in. Maar ja, op deze manier toch... Richting het WK kunnen werken, dat is heel fijn. En ga je wel met vertrouwen naar Lucinda.